U heeft ze vast ook wel bij u in de wijk zien staan. Die grote palen met een groen bordje met het woordje HUP erop. Maar wat betekent het precies en wat kun je er precies mee? Daarover ga ik vandaag in gesprek met wethouder Gino de Pauw. Gino, wij staan hier bij die prachtige nieuwe borden met HUP erop. Jij weet volgens mij wat dat betekent. Ja goed, wat het betekent is natuurlijk het nieuwe Reizen door Zeeland. Meer informatie kun je vinden op www.reizendoorzeeland.nl. Het is het nieuwe vervoerssysteem, het personenvervoerssysteem dat aanvullend werkt op het openbaar vervoer. En die palen die staan inderdaad in de bebouwde kom gemiddeld gezien op een straal van 500 meter. Ja, want ze staan inderdaad, bij mij in de straat heb ik er ook in staan. Er staan er veel meer. Maar zijn ze ook ter vervanging gekomen van de bushaltebordjes of dat niet? Nee, toch niet. Het is een aanvulling op het openbaar vervoer zoals ik al aangaf. Het systeem is eigenlijk als volgt. Je kunt via de site of via een app kun je een reis boeken, dus flexvervoer. En dat is een soort van taxi eigenlijk. Het zijn dezelfde voertuigen dan voor het CVV, het collectief vraagafhankelijk vervoer. Die worden ook beschikbaar gesteld. Dus wij werken nu samen met de provincie. En de gemeenten in Zeeland die werken met z'n allen samen. We hebben de handen in elkaar geslagen om een aanvulling te maken op het toch schralere openbaar vervoer dat helaas een gegeven is in onze wijd uitgestrekte provincie. Ja, want dat was eigenlijk inderdaad mijn volgende vraag. Waarom was deze aanvullende service eigenlijk, waarom was dat nodig? Kijk, in het verleden is het zo dat er best veel bussen, grote bussen op lijnen rijden die niet echt gevuld zitten. Dus dat is niet efficiënt. De provincie heeft ervoor gekozen om deze uitrol te doen samen met de gemeentes. Wij zijn de eerste provincie in Nederland die dit systeem gaan toepassen. Het is dus inderdaad een aanvulling en het maakt het sterke punt is eigenlijk, als je een reis boekt, dan moet je eigenlijk of via de app of via de telefoon, ik zal straks het nummer even geven, moet je een reis boeken, een uur op voorhand. Die flex die kan je dan, zoals bij jou in de straat, binnen het bebouwde kom, ga je naar een hub, naar zo'n hubbord, en daar pikken ze je op. Stel nu dat je naar Terneuzen moet en je zit aan de andere kant van Hulst, dan kun je in principe vragen of dat die taxi jou naar het station brengt in de Zandstraat, waar dat dan de vervolgbus, dat je de reis kunt verder zetten naar Terneuzen. Een ander voordeel is van dit systeem, dat is dat je als je hem boekt in het buitengebied, dat ze je letterlijk en figuurlijk voor de deur komen ophalen. Dan is de bedoeling dat ze je of brengen naar een hoofdlijn, zeg maar, dus naar het OV, of ze brengen je binnen een straal van 25 kilometer rechtstreeks naar je bestemming. Of naar een volgende hub in een andere kern of bijvoorbeeld in Terneuzen. Dus het is ook juist voor de mensen die eigenlijk wat afgelegener wonen, die eigenlijk nu van openbaar vervoer gebruik kunnen maken wat ze eerst eigenlijk nog niet konden. Dat klopt. En het grote voordeel van dit systeem is dat het werkt vanaf 6 uur 's morgens tot 11 uur 's avonds. Dus het is echt een hele grote aanvulling op het bestaande OV. En we hebben het gewoon nodig in onze provincie vanwege het feit dat bereikbaarheid is gewoon een ding voor de leefbaarheid en ook voor de voorzieningen overeind te houden. En dat is gewoon van belang. Het is vandaag maandag 3 november. We starten hiermee in Hulst en in Terneuzen. De gemeente Sluis, gaat die ook nog aansluiten? De gemeente Sluis gaat aansluiten. Ik had het er net over de vervolgtrajecten die je zou kunnen boeken. Dat systeem dat gaat inderdaad voor het eerst in Zeeland nu in Hulst en Terneuzen draaien. Dus dat je echt een doorboekreis, dat noemen ze een ketenreis, dat je die kunt boeken. Sluis die sluit binnen een aantal weken aan. En als het dan goed loopt, dan gaan we het ook toepassen in Schouwen-Duiveland en in Noord-Beveland. Ja, fantastisch. Nou, even nog één keer kort samengevat. Als mensen een reis willen boeken voor die hub, hoe doen ze dat? Voor meer informatie kunt u zich wenden naar www.reizendoorzeeland.nl. Je kunt een app downloaden. In de meeste appstores is die gewoon beschikbaar, zeg maar. En die heet Reizen door Zeeland. En het telefoonnummer, als je niet capabel bent om te werken met een digitaal toestel of wat dan ook, dan kun je nog altijd bellen. En dat telefoonnummer is even uit mijn hoofd 088 23 58 070. Ik herhaal 088 23 58 070. Keurig. Dankjewel Gino. Dankjewel, graag gedaan. En ik zou zeggen, probeer het een keer. Hij staat bij jou in de straat, dus wie weet. Helemaal goed, dankjewel.